De familie Hoeksem uit Droegeham had een passie voor Lego. Die passie is zo groot dat ze in hun vrije tijd een Lego-winkel runnen. Een hobby dat liets is begonnen, maar nog altijd groeit. Op vakantie naar Legoland kwamen we erachter dat je dus losse onderdelen kan halen. En vanuit die losse onderdelen hebben we toen meegenomen, een paar stukjes verkocht. En zo kwamen we erachter dat daar best wel handel in zit. En op de duur kocht je dan een paar doosjes, want het was leuk erbij. En je deed een paar gebruikte setjes, want dat was ook leuk erbij. En dat groeide steeds groter. En nu is het echt gewoon een bedrijf met alle dozen die je maar kan bedenken. Die hebben we op voorraad. Het is voor ons allemaal hobby. Er zit niet zo heel veel marge op Lego. En we willen graag met de prijs er leuk bij zijn. Zodat je mensen eigenlijk gewoon blij kan maken met niet al te dure pakketjes ook. En ik studeer. Mijn ouders werken allebei. En we doen het erbij. En dat vinden we nog steeds ontzettend leuk. Naast de fysieke winkel verkeert de familie ook een prutte losse onderdelen. Deze verkoop gebeurt voornamelijk online en de onderdelen gaan over de hele wereld. Binnen Europa, buiten Europa. De helft blijft ongeveer in Nederland en de rest gaat naar landen erbuiten. Een paar gekke landen die we hebben gehad is Korea is wel eens wat heen gegaan. Nieuw-Zeeland, Mexico ook wel. Dat soort plekken ook, maar ook gewoon veel naar Duitsland, Frankrijk, Engeland, dat soort plekken. We hebben ongeveer 20.000 verschillende onderdelen. Dat betekent stukjes die uniek zijn. En in totaal zo'n 650.000 onderdelen. Dus van sommige stukjes hebben we er 1000 en van sommige stukjes hebben we er echt maar 1. Omdat ze een stuk zeldzamer zijn. De winkel is echt een familiebedrijf. Ik doe zelf voornamelijk veel in de onderdelen. Vind ik heel leuk om te doen. En bestellingen bij elkaar zoeken. Mijn vader die doet heel veel in het checken van de kwaliteit van de onderdelen. Want de gebruikte onderdelen hebben we allemaal 1 voor 1 bij langs. Om te kijken of ze in een goede conditie zijn en of je er nog mee kan bouwen. En mijn moeder doet vooral veel met de post en de administratie en ook de orders bij elkaar zoeken. Zo is het een beetje verdeeld. En daarnaast doet mijn oma ook nog mee. Die zorgt ervoor dat de minifiguren bij elkaar horen. Want elk poppetje met een nummertje heeft een bepaalde beentjes met een bepaald lijfje en een bepaald hoofdje. En dat moet je allemaal goed bij elkaar zoeken. Nou, dit is onze eigen verzameling. Hij is heel groot. Je ziet nu alleen een klein stukje van de stad. Maar een soort van aan de andere kant van mij staan ook nog allemaal vitrines met van alles erin. Dit is eigenlijk alles wat we zelf verzamelen. Dus wat we leuk vinden, zelf hebben opgebouwd. En hier nu laten zien. En we hebben dat ook open voor mensen. Die kunnen ook komen kijken naar de Lego-stad. Als we open zijn is het hierachter eigenlijk ook open. Wat hier staat wordt in principe niet verkocht. Het is echt allemaal gewoon van onszelf om zelf ook van te genieten en te bekijken.